uit. Dit duurt nog even. Ik ben er bijna doorheen, jullie. Ben je doorheen? Ja. Au, wat zicht zwaar. Jezus, moet nou maar. Hier staat er ook één. Ik ben niet meer achter, kijk. Nee, hier staat er wel eentje. Oh, man. Voor je? Wacht op hun dan. Ik kan niks op. Kijk jou vooral niet in de ogen. Buiten de cirkel maar heen alsjeblieft. Kijk jou vooral niet in de ogen, mevrouw. En gewoon doorlopen. Blijven de keer gaan kijken naar en breng dit door in het geheel. Zorg dat zij jou niet pakt. Maar hoop gauw door. En ga zorgen dat dit lichaam terug blijft. Ga terug in het lichaam. En blijf. Blijf terug. Ga terug. En ik wens jullie allemaal een hele fijne dag.